Hey, ik snap trouwens werkelijk niet waarom jij niet meegaat op schoolreis naar Parijs. Dat is toch hartstikke vet hoe je daar kan winkelen? Ja, is niet met. We stand doen. Ik zal een werkstuk maken over het keuzeklimaat in Friesland. Dat is voor scala voor wat extra punten. Nou, ik net mooi. Jongen, blond zeker. Jorrit wil ook punten scoren in Parijs, maar die zullen wat anders bedoelen. Gaat Jorrit wel mee? Wat een mazzelpik zeg. Oh, daarom ga je natuurlijk niet mee. Omdat je bang bent dat hij je gaat klieren. Nee, omdat ik al zo vaak in Parijs West ben. En ik heb geen zin om met Jorrit en zijn vriendinnetjes om te gaan. Maar dit werkstuk, dat is toch best wel een leuk idee. Is dat ik net wat voor de film? Dat moet Saskia maar zeggen. Hallo, dat zeggen wij wel. We maken wel even een quizje. Dan ben ik als producertje even de jury. En dan bedenk jij maar wat quizvragen over kunst. Dan zullen we wel zien of jij het mag filmen. Oké. Nou, producertje, net de volle capsones. Kom maar op. Oké, van wie is dit schilderij? Van Mona Lisa. Nee, dat is de Mona Lisa. Dat is de titel van het werk van Leonardo. Oh, Leonardo DiCaprio. Oh, dat is een vet lekker ding. Het is van Leonardo da Vinci, de Wiesel. Het is een Italiaanse schilder uit de tijd van de Renaissance. De Mona Lisa. Waarom had het zo verliefd? Dat het toch nog wel goed te landen komt. Oké. Vraag 2. Van wie is dit zelfportret? Van een bekende Friese schilder. Nee, het is Rembrandt van de Nachtwacht. Die kent je wel. Oh joh, ziet Rembrandt er zo uit. Ja, die is wel heel bekend, want hij komt uit Leiden, hè? Heb ik trouwens wel wat leuks te vertellen, want een tijdje geleden is het toen realistisch schilder verhouding Dit is ontdekt dat hij een beetje jaloers. Ja, het is wel een succes. Oké, laatste vraag. Wie is dit? Annemaris met een gitaar. Wie is het wie het is? Bach of zo. Bach, Steen. Nou, een tip. Hij komt uit Leiden. Nou, Jan Steen ook goed. Sorry hoor, ik weet toch niet hoe al die gassen eruit zien. Ik ben daar niet in geïnteresseerd. Ja, het is Jan Steen. Nou, ik zou zeggen, ik ben slager. Ik ga in Errol Belje. We kennen een filmpje. Ik ga hier een klasgenootje van mij. Dat is Klaas Jan. Die maakt het nou echt de kunst. Nou, het is wel heel mooi, maar vies het echt de keus? Ja, dan kun je er heel viering in. Dan kun je zelfs die ballen mee vertellen. En had altijd een heel creatieve gedachte erachter. Dus, En hoe lang werkt hij zo met deze? Dit is allemaal trouwens. Dit is veel mooier, dit is veel mooier. Kijk, dit is veel meer. Hoe lang is het werk maar met deze 10 minuten en een kwartiertje. Heeft zich speciale techniekjes is mij even leren? Nou ja, ik zou zeggen van dan was het eerst maar goed begrijpen hoe een spuitbus werkt. Want er waren bijvoorbeeld verschillende caps en verschillende soorten spuitbussen, verschillende soorten verf. Het vreet elkaar op als je verschillende soorten verf voor elkaar heen doet. Doe nou even, jongen. Jongens. En ja, de master eerst veel meer verstand krijgen. Deze van Jopie Huisman. Maar ze eens even zien, is het heel precies hoe die stapgatjes die in had. Hé, heb je een nieuwe schilderij gekocht? Mooi hé, het ligt wel in van Sjoerd de Vries. Oh, wat leuk dat dat zo is. Die heb ik op een cursus maken bij Sjoerd de Vries. Oh, dat is echt een kunstenaar, joh. Dat best pieker, kijk, dit is toch geen kunst nemen? Echte kunst ziet er toch heel hoors uit. Dit kan elke niet maatje, dit is kliederwerk. Nou, en ik ging hier morgen. Daar. Van een morgen? Hier. Dat past toch helemaal net bij de kleur van uw verdere interieur? Tuurlijk past dat er wel bij. Wanneer verft hij die douche nog een keer, hoor? Ik zit eronder, dat deel dit al. Die wie al lang net droeg.
Nou, hij kan dus ik schilderen. Dat is kunst. Ja, Maar waarom schildert hij die murren net? Dan kan dat schilderij druk hingen. ja, ik kan inderdaad schilderen als de best. En ik wel op zo'n doekje. Weet je wat? Ik maak je wel een schilderij. Wat bij die morgen past. Oké, dat is heel zien. Ja, oké, dat zijn we zien. Maar dan doe ik. En Jorrit ik. Ja, dag. Ik ga op schoolreis. Je kennen alle jij wel een werkje maken van je film. Ik bedoel Glenn, Errol. Nou, en dan maar je thema Frieske landschap maar zo. Ik ga naar Parijs. Ik zal alleen nog hem denken, ja? En dit is dan zeker een voorbeeld van zo'n Fries landschap. Shoot dan op een kop. Zo. En dan jit de bette. De Bertus Mulder. Nee, Jorrit, de bette. Dat betekent de geboorte. Nou, voor mij is het een nageboorte. Hé, de kerst hem wel eens lampenkap broeken. Zo. Ja. Ja, natuurlijk mis ik jullie Leiden. Dat is nog wel eens logisch. Ja man, het is een vet saai. Hoe zit het bij je centen van je film? Ja, Heeft daar al wat van u, joh? Ja, zo, denk ik wel. Ja, genau. Glenn dat speeltjes kocht voor zijn laptop. Ja. We zijn lessen op stap Ben je daar ook geweest. nog De geweest? opnamestudio moest betalen worden. Nou ja, voor de rest wat lietse dingetjes. Hey Glenn, bondjes kun je voor me de camera. helpen? Ja, is goed. Kom maar aan. Eerst Hey, kun je wacht bellen. even. Maar ga je hem alle bandjes wel bewaren? Oké. Bondjes. Ja, dat is wel Ja, dat Nee, regelt oké, dan best bel mee. ik je wel, oké? Tot de productie. Maar volgens mij hebben we net Ja, overal een ja, ja, bondje van, hè? Moest dat? Ja, dat maakt al. Want ze moeten weten waar die centen bleun binnen. Esmee haalt dus nergens van op bericht. Het is haar probleem. Hey, hè? is het Ik goed als ben ik jou net zo de even productie. terugbel? Nou ja, Ja? dat is mee. Dan Oké, mogen we hey, beginnen. doei, Dat tot zal zo. wel de bedoeling wezen. En ze wil ik nog wat materiaal zien. En wat hoe jaren. Je motivatie, dat soort van dingen, oké? Oh, dan maakt eens mee dat ik dat zeker. Oké. Ja, nee, ja, mem. Is mem nou helemaal gek worden? Ik ben toch de regisseur, net zei. Ze doet niks, ze bedenkt niks. Ze zit alleen nog maar op haar luie reet en fret uit haar neus waai. Het zou me niks verbazen dat haar huid alles voor haar regelt. Ja, maar ik hou van je lof, je doei geslijm naast ik in de pot op. Ik in de man van Nataal, dit gaat maar thuis. Nou, best. Hey, pak met mij. Ja, ik heb even een vraagje. Wij hebben problemen met wat bonnetjes. Kun je iets voor me regelen? Ja, oké. Nou, hey, hartstikke bedankt. Oké, hou van je, love you, doei. Dit is een side van Stichting Kunstwerk. Er staan een heel soort Frieske schilders en vormjouwers op. Ideaal dus, als een werkstuk matje was voor het kunstklimaat in Friesland. Het stiet vol met plaatjes van kunstwerken, van Frieske kunstenaars en vormjouwers. En er zit ik prachtige schilderijen tussen. Voor kunst hoeft net naar Parijs daar. Het is hier genoeg. En mooi internet hoeft zelfs de doorn net meer uit. Zoek maar eens op deze site cbk.kunstwerk.nl. Hoi, ik heb een idee. We maken alle keer een schilderij en die laten we dan zien aan een echte kunstkenner. Ja, voor de film. Hey, moeten wij niet even praten? Oh ja, wij moeten even praten, ja. Inderdaad. Ik heb trouwens ook nog wat bon. Ja, hallo, praten toch of niet? De Notre Dame. Maar gewoon naar het kerken. Schiet mooi te wezen. Maar dit denk je dan. La Danaïde. Concorde. Hey, Errol, misschien wat voor jou. Kun je misschien wel opschreeuwen? Grappig. Hou je weg. Je hebt een vetklap hoor. Ja, wie in het toilet? Groeten op Friesland. Groen of Friesland. Wat vind je meestal leuk hoor? Ja, ik kies wel een soort in kwiet. En het is wel lekker ontspannen. Ja, zoals wel emoties, het is een kwit en het is heel goed voor de houding en zelfvertrouwen is terug op. Het is goed voor mijn houding en mijn spieren. En om het les te geven, ja, is het gewoon... ik wil graag dat gevoel overbrengen. Het klassiek ballet gaat ook meer om gevoel, hè? Om je danst gevoel. Hey Glenn, doe ook even mee. Dan kan je ook... Moet het? Ja, Wat is het verschil tussen
Klassiek en modern. Klassiek is ontzettend streng. Het moet precies een 14 zoveel graden hebben. En rechtop staan en zo strakke hand. En mooi modern is het wat losser en wat zwieriger. Dan moet je gewoon beter de boekhouding bijhouden. Ja, hallo, jij loopt toch ook over mij te rollen op de webcam? Wat? Is dat maar al luisteren? Dat ben ik in de streken. Toevallig liet jouw vriendje het mij wel even zien en hij was alleen maar bezig met Annemarit. Voor in het Capino Ballet of Zwanemeer waar je het nou over hebt, moet je natuurlijk hartstikke dun zijn, slank, goed uitgedraaid. En uitdraaien is de draaiing in je heupen. Dus dat je helemaal 180 graden kan staan. Ja, dat zijn allemaal verschillende dingen. En je moet het echt willen, want anders kom je er nooit. Tombe. Als je dan toch binnenkomt, doe dan ook maar mee. Ik je volgende week terug? Volgens mij heb ik er net onderwijs voor. Nou, dan komen we direct daar. Steven maar eens moeilijk voor Tosken omdat we net weten wat we zezen moeten omdat we te weinig bonnen hebben. Dat ziet toch onprofessioneel? Het komt allemaal wel goed. Bertha zal het heus wel zien dat ik het goed geregeld heb. Het komt goed. Maar hoe nou? Nuggen van het Sienbond hebben net. Ik zeg toch, ik heb het geregeld. Ik ben toch jullie producertje, dan heb ik dat toch geregeld. Post even opnemen, Saskia? Saskia? Ja? Wat? Een ongeluk? Wat? Er is iets met Jorrit. Wat dan? Wat? Ja, maar die telefoon even. Ja, het is maar Brecht, de mem van Jorrit. Wat is er gebeurd? Oh, verschrikkelijk. En hoe is het nou met Jorrit? Ja, maar waarom weet je jou dat net? Het busongeluk met 49 leerlingen van Squalemienskip Lutger in Drachten is ontstaan om de chauffeur uit de tier te trekken. De bus rekken juist doen op een sneldiek bij Emmeloord van de Diek. Daarbij binnen 4 mensen verwonnen rekken. De chauffeur is onder het rijden net goed worden. De band worden opvangen op het politiebureau in Emmeloord en kunnen haar een verhaal doen. De verwachting is dat de verwerking nog wel wat tijd in beslag nemen zal. We moeten ook Bertus dan even afbellen. Bertus? Dat is een nauw-ontik. Zijn broekel had ergens heel dingen ergens, maar een bus? Hoe krijg je in de kop om daarom te denken vet belangrijk, hè? Ik zeg toch ook helemaal niet dat ik het niet belangrijk vind. Ik zeg alleen wel... Houd hem nou eens op daarachterin, dan kan ik nou net horen hier. Hou je maar even stil. Ja, maar Brecht, de man van Jorrit. Wat zei ze jou? Wie het een horenbus? Oh, gelukkig. Oh. Wel uit zijn klas, maar dan... Oh, uit Londen, mooi. Ja, vanzelfs. Oh, ben er... Oh, nee. U krijgt van mij een bekeuring, want ik kan zien dat je aan het bellen binnen. Dit maatje helemaal zo. Ik heb die kleurtjes mengt, dus wel, dat is nij. Dat zie ik op televisie zien, want er wie een demonstratie op Omroep Friesland. Wat binnen de lijntjes? In Spiegels. Ja, maar dat hoeft helemaal niet. Dat is helemaal niet meer van you to die. Dan kies je gewoon Sabbat. Zijn hele laptop in een kort. Wie de laptop? Wat heb jij eigenlijk gemaakt, hè? Laat zien. Hij is nog niet af. Hij moet nog een beetje met details, maar... Dat is meer supergover van Sesamstraat. Kinderen zo heen, dit is kunst, machine. Die trek een achtbaan. Viel nou, inspiratie. Oh. Ja, inspiratie. Hallo, Jorban en Lassie. Klein jongen, dit is kunst. En we nemen het linker poep. Dit is de meeste kunst. Dat abstracte gedoe van Brecht. Ja, nee, leuk.
Nou, het is wel hartstikke leuk dat die oud-vriendin doet het allemaal. Ja, die is heel verneemd, toch? Ja. Oh, weet je wel dat het je spoeken? Weer met mij, weet je? Oh, je kent die jas op heen. Geen die jas. Mooi van Brecht, dat zal ik wel zo'n keuskenner wezen. Volgens mij Denk je dat die? Ja. Dat is helemaal niet een keus. Nou, dat vind ik wel aardig. Hey, kom, succes. Hartstikke mooi. Is mee. Is mee. Ik schrik me dood. Ze zeiden al dat het hier spookte en zo. Dus nog correct wat ze denken, maten. Maar ze is even goed voor de gek horen hier. Oh, vet, vet, vet. Is mee. Oh, weet je wel dat het je spoeken? Brecht! Doe je eerst wat? Ja. Binnen zeker de spook van die Wat wie dat? Ik zag het dat ik wat jij hebt. Het zijn wat loden wijzen van een oude baan. Nou, hier hoor ik dus echt net van. Ja, dat zal je toch, man? Waarom je dat lacht nou uit? Volgens mij is het Jorrit. Is mee? Het valt mij op dat jouw volle landscape schilderen, dat ik een reden. Daar ken ik eigenlijk alles in kwijt. Daar ken ik de leegte van het loon in kwijt, de leefde van het loon. Ik ben trouwens boerendochter, dus ik heb altijd een loften en graaien om me heen als jongen. Dus dat zal grif zijn invloed hebben. En ik vind het mooi hoe het right is en hoe het kelen van de bjemmen is. Altijd is dat mijn inspiratiebron. Vlakten, mijn leefde, alles just hier altijd wel weer in, denk ik. Je leert iets van jezelf zien, van je gevoel en dat vertaal je in verf en kleur en vorm. Maar ja, tegelijk het en oor, daar heeft je er weer een gevoel bij. Dus het is een beetje in de weg, keust. Ik maak je keust. Maar daar maken ze er ook weer keus van, want daar zit er weer hele oren dingen in. Dat is denk ik zo prachtig onkeust. Ik zie hier wel een schilderij van een landscape, zoet ik hoor. Maar ik zie blauwe bjemmen en waar komt dat idee waar je om blauw te mooi zien? Ik vind dat prachtig. Zie, als er ook groene bjemmen is, in de maait, dan komt het krijgt een beetje groen aan. En soms klinkt het naar een gelig en soms naar het oranje. En vanzelf zo dreeuw ik dat. Dus ik dreeuw de kleuren die ik zie, maar het is nooit één kleur. Er zitten allerlei nuances in. En ik vind dit prachtig. Dit is dat frisse, dat is van mij heel betiet in de maaitijd. Deze persoon is heel erg op sfeer. Sfeer is licht, donker, mooie tinnen kleuren. En dat helemaal in zinstelling met dit. Dit is wel lekker expressief. Zie je, daar heb je prachtig aan het schilderen, maar zwart, rood en wit. Er is diepte in, er is een ingang, er is een rotspartij. Mondriaan die hier natuurlijk hele scherpe lijnen. Dit schilderij is een variant erop. Hele mooie zachte lijntjes. Nou, wie doet het nou zo'n prachtige kikker te schilderen? Die kikker stiert vaak koud en koud of lekker blitst eruit springen. Misschien stiert het wel vaak diegene die dat maken heeft. Ja, jammer dat ze er niet is. Nou ja, die geest van Matahari, die spoekt je nog wel. Eens even zien. Loch Ness, denk ik, hè? Is mee. Wat lucht in de lucht. Dit wiet is extra koud. Mooi ding. Ik weet net wat dit maken heeft. Hier is een hele voorstelling schilderen. Hier is een café, een haven, veel net gauw. Maar wat nou het interessantste is, vind ik, die vlekken, die steen van wat de mensen hier mooi maakt. Dat weerspiegelt het gevoel van die mensen. En wat nou zo interessant is, dit schilderij jet erbij. Zie je, dat is een tegenhanger, pendant. Maar ze zien, dit is puur het gevoel van de schilder. Ja. Pure expressie. Nou, dit is... Ja, die ik maak. Nou, ik ken er net bij. Ik vind het echt, dat is echt een schilder.